In talloze voorstellingen van theater schitteren de twee acteurs al decennia lang. Jan Arends en Marijke Geertsma werken op dit stuit aan het stuk Omke Wanja, dat op 11 oktober in première gaat. Maar op 1 januari komt er een eind aan haar werk bij theater. Thuis bij het acteurspeer in Wiedgaard, bij de karre van Keningleer, maar ze tij aan dat het zeer docht. Ja, het is een hard gelach dat je nou 38 jaar stap je. Ja. En hoe viel dat? Net leuk. Nee, het is natuurlijk, het is als kof van de haan. Ik ben Loorlier, is het bij u zo van de haan dat er wat staat te gebeuren. Maar ja, nooit dan echt definitief en naar boeten komt, dan ga je niet in wat voor impact dat het op je heeft. Want het is toch je leven, dus het is alles. Ja, het is wel een zoer appel natuurlijk, maar je trok al, dan hij hem op en dan komt er weer wat nijs. En ik denk, ik richt je me meer op het naaien als wat er nou west is bij theater of wat we nou nog bij theater doen. Ze houden net op mooi acteren, maar ze moeten nou wel zelf zaken bedenken. Dat kan natuurlijk een heel soort wezen. Jongen regisseert wel een soort. En we spelen natuurlijk, dus het zijn vooral dingen wezen die we zelf ontwikkelen en maatje. Eens gaan ze weer om naar de basis. Wij moesten alle jaren vechten voor de subsidie, dus wij zijn eigenlijk het hele leven aan het vechten. En er toch nog iets gebeurd, en dan moeten we weer vechten. Maar we komen er wel bij. Ja. We zijn eigenlijk wel een beetje waarom naar de roots. Ja. Zelf achter de subsidie, jongen. Zelf weer wat meidjes, zelf weer naar het publiek daar. Maar we hopen dat we het publiek wat u zien hier in het volgen gaat, dat die trouw bij ons komen blijven. De Rida is dat mooi een karre aan het trekken hier door Friesland. Dat komt er nog eens. Back to the roots, ja. Back to the roots.